En om 9 uur gaan we altijd verder met Paul Foulon. Afgelopen week was ik er niet. Ik hoop dat jullie me gemist hebben. En dat ga ik vandaag dus goed maken. We gaan, zoals ik het zeg, beginnen met ons programma. En ons programma 12 Verlof, dat gaat eigenlijk over Abiging voor Grondtapu. En dan meer bekeken vanuit Uno Blakasma, spirituele, vanuit dat optiek. Dus we gaan verder met eigenlijk waar we gebleven zijn. En waar we eigenlijk gebleven zijn is, we hebben behandeld de Fallen Watchers, dus de gevallen engelen. We hebben daarnaast ook nog behandeld de 24 heilige watchers. We hebben aangegeven dat de gevallen engelen, die zijn in onze tegenwoordigheid, in ons leven van vandaag, onze present tense, in onze tegenwoordige tijd, in de dingen die wij gebruiken, in de dingen die we om ons heen zien. En eigenlijk zijn ze aanwezig in de dingen die niet in onze natuur aanwezig zijn om voor ons eigenlijk gebruikt te worden, zonder dat het eigenlijk een proces moet doorlopen. Dat zijn dus eigenlijk de 20 Fallen Watchers of gevallen engelen die we behandeld hebben. Deze 20 engelen worden aangestuurd door Semiase of Lucifer. Dat was de naam die hij had toen hij nog samenwerkte en hij nog niet rebelleerde. Toen hij eenmaal rebelleerde, toen werd zijn naam veranderd naar Satan. Maar er zijn nog veel meer namen waaronder wij hem kennen. We kenden hem onder verschillende namen. Want in ieder cultuur heeft Anana ervoor gezorgd dat wij een naam hebben gegeven aan deze entiteit. We hebben de 24 of we hebben de 20 gevallen engelen genoemd. En ook genoemd in hoe we ze kunnen herkennen in onze tegenwoordigheid. Daarnaast, we hebben bij hun naam genoemd. En voor de mensen die het willen weten, kijk terug bij Radio Maart naar de lessen. Die kun je altijd terug beluisteren. We hebben ook benoemd de 24 heilige watchers. De Holy Watchers. Degene die met ons samenwerken, die onze natuur eigenlijk uitbeelden. We hebben laten zien dat ze in de Bijbel, aan Memory Buku, voorkomen. En dat onze vaders en moeders van ancient times hun kenden. We hebben gezien dat ze in Psalm 148 genoemd zijn. En we hebben ze geteld en gezien dat ze er zijn met 24. Voordat we beginnen heb ik het er altijd over dat er 3 werelden zijn. De celestiale wereld, celestiaal is vertaald naar het Nederlands hemels. De spirituele wereld, spiritual realm, dat is de Jeye Kondre, zoals wij het kennen. En dan heb je dan de wereld van mortality, van de sterfelijkheid, van vlees. Dat is de aarde zoals jij en ik hem nu kennen en waar we nu in het leven ademen. Onze kinderen krijgen, ons werk hebben, ons huis hebben en onze dingen in doen. Wereld van de sterfelijkheid. Deze 3 werelden, die zitten in een universum. En ons universum, daar gaan we het vandaag een beetje over hebben. We gaan verder met de Watchers. We gaan verder met het verhaal van Tata Yao, Anana en Mama Aisa. Enoch, die van de Bijbel. Andere mensen zeggen Henoch. Maar Enoch uit de Bijbel is een persoon die nooit is overleden. Hij heeft gepraat met God. Maar niet de enige persoon. Hij is niet de enige persoon die met God heeft gepraat.
Maar hij is een van de bekenden. En als je met God hebt gepraat, dan wil ik natuurlijk, maar ook jullie willen natuurlijk weten, wat heeft God je verteld. Naast Enoch zijn er nog heel veel profeten overgeleverd aan ons in de Bijbel, die door de Heilige Geest met ons, voor ons goddelijke, geïnspireerde boodschappen hebben achtergelaten. Van Enoch heb ik al een paar keer gezegd dat hij de 7e persoon is, de 7e generatie. Als we ervan uitgaan dat Adam en Eva, en dat is de naam die ik nu ga gebruiken, ik ga niet de andere namen gebruiken die nog ouder zijn, maar de naam Adam en Eva, omdat wij allemaal die vandaag leven deze namen kennen. En zeker wij met een Nederlandse achtergrond of Engelse achtergrond. Wij kennen ze als Adam en Eva, de eerste vader en de eerste moeder, Fosima Fosipa. Zij zijn de eerste generatie. En kinderen, tweede generatie. En zo loop je door naar de 7e generatie, dan kom je bij Enoch. In die tijd leefden mensen nog heel erg lang. In die tijd leefden de mensen zeer bewust. Zeer bewust van het feit dat hun omgeving leefde. Alles leefde, alles was jeje. Alles was intelligentie. Alles leefde volgens een doel. En dat doel, dat was gegeven in het Hof van Eden. Degene die alles wat is, een doel gegeven heeft, dat is de eerste man, Adam. In Genesis staat geschreven dat Anana, toen hij Adam maakte, dat hij Adam de opdracht gegeven heeft om heerschappij te hebben over alles in het Hof van Eden. En dat hij alles een naam moest geven, hij moest alles definiëren. Dat was de taak van de man. Om alles wat hij tegenkwam in het hof een naam te geven. En de naam die hij aan al deze dingen gaf. Het zijn dieren, het zijn bloemen, het zijn planten, het zijn alles wat leefde. Alles wat onze tegenwoordigheid uitmaakt, de Ayashi. Dat gaf hij doordat hij niet sprak, maar hij voelde. Adam voelde het doel waarvoor bijvoorbeeld een zonnebloem was gemaakt. Hij voelde het doel waar bijvoorbeeld een lam was gemaakt. En dan gaf hij het zo'n naam. En de namen die hij gaf aan al deze jees, die drukte eigenlijk uit dat wat ze eigenlijk moesten doen op aarde. Maar niet op aarde zomaar, maar wat ze moesten doen voor de mensheid. Want alles wat op aarde gemaakt is, dat zegt het boek van Melchizedek, is gemaakt om de mens tevreden te houden. Is gemaakt om de mens happiness en vreugde te brengen. Zelfs de zon en de temperatuur van de zon, dat is nu wetenschappelijk ook bewezen, is gemaakt zodat de mens in die hitte van de zon zou kunnen leven. De laatste keer dat ik hier was, heb ik aangegeven dat Holy Watcher, heilige engel Dibariel, vuur, een vrouwelijke Watcher, dat zij Edemang, hoofd, leider is van eigenlijk alles wat in de natuur in samenwerking nog met Tatayao werkt, want Tatayao is Edemang van de natuur. En daar gaan we in de komende lessen steeds dieper en dieper op uitbreiden. De natuur, daar zit Tatayao in. Daar zit Anana in. Niet in technologie.
Technologie haalt ons weg van de natuur. Hoe rijker een land, hoe minder binding ze hebben met de natuur. De natuur leeft. Ten tijde van Enoch waren onze voorvaderen en voormoederen hier heel erg van bewust. Vader Adam heeft alles gedefinieerd, een naam gegeven en zijn doel blootgelegd. De moeder, de vrouw, die zorgde ervoor dat wat ze het joining-proces, het samenvoegingsproces noemden, dat de mens daarmee kon werken. Dus als een zonnebloem geschapen is om vreugde in huis te brengen, dan zorgde moeder Eva ervoor dat het element waarvoor hij geschapen was, door mensen gebruikt kon worden. Bijvoorbeeld als iemand depressief was, dan kon de vreugde van zo'n zonnebloem ervoor zorgen dat de depressie werd verdreven, omdat de zonnebloem de gift van het leven in zich had om vreugde tevoorschijn te brengen. En zolang de zonnebloem gebruikt werd met de intentie waarvoor hij geschapen was, namelijk vreugde te brengen, dan kon iemand genezen worden, omdat de zonnebloem op een rechtvaardige en op een rechtmatige wijze werd gebruikt om iemand te helpen die lijdt of die last had van depressie. En depressie is genoemd als een fallen watcher, een gevallen engel. Heeft te maken met vervreemding. En een gevallen engel is eigenlijk niks anders dan wanneer het doel van zo'n heilige watcher gebruikt wordt. Niet op de juiste manier en in samenwerking met de mens, maar wanneer het wordt gebruikt voor wickedness. En wickedness, ik hoef niemand te vertellen wat wickedness is. Wickedness is datgene doen wat lijden veroorzaakt. De gevallen engelen, die hebben liever niet gehad dat de mens dezelfde mogelijkheden had als wat zij hadden. Namelijk kosmisch groei, kosmische ontwikkeling. Omdat wij gemaakt zijn van een trillingsniveau veel lager dan die van hun, konden ze dus niet hebben dat wij mensen dezelfde eigenlijk future of toekomst tegemoet zouden lopen. Ze hadden zichzelf hoger geacht dan wij. Maar dat is ook een andere les. Dus wat ik aangeef is dat de moeder de rol had om te joinen, het doel van onze werkelijkheid, en de vader moest het een naam geven. En deze twee, die samenwerken tussen man en vrouw, dat zijn we kwijtgeraakt. Ook het dansen in een cirkel heeft een reden. Zoals hoe wij dat doen in onze rituelen, in onze Winti-religie, nog steeds om een paal dansen. Dat betekende eigenlijk, dat is de eerste keer gedaan door onze eerste moeder Eva. Ze danste in een cirkel. Waarom om een cirkel? Omdat ze danste om een altaar. Een altaar waar er een offer gebracht werd voor Anana. En dat is wat eigenlijk tot nog toe is overgeleverd aan ons. Heden vandaag dansen we nog steeds in een cirkel. En in een cirkel, als eenmaal gebeden wordt in een cirkel, kan niks penetreren, niks kan erin komen. Maar ook iets wat erin zit, kan niet eruit. Dus een cirkel heeft een hele belangrijke betekenis voor ons in onze Winti-religie. In de tijd van Enoch, de zevende na Adam, hielden de mensen van de Wintis. Ze werkten met ze, ze hadden kennis van ze.
Niet zoals wij vandaag, dat wij afgesneden zijn van onze mensen die ons moeten assisteren in onze groei. Religie heeft ervoor gezorgd, en dogma, dat wij niet spiritueel verbonden zijn met eigenlijk een heel hiërarchie aan onzichtbare wezens die er allemaal zijn in onze werkelijkheid. Het zichtbare en het onzichtbare om ons te helpen. Maar mensen van vroeger zagen de noodzaak erin. En ze wisten dat als we niet in een samenwerking waren, een respectvolle samenwerking, dat we eigenlijk geïsoleerd zouden zijn. Dat is wat wij mensen vandaag aan de dag zijn, geïsoleerd. Want vandaag aan de dag is het voor iedereen duidelijk dat er geen jeeën is in de kerk. Er is geen jeeën van liefde in de kerk, nooit geweest. De gevoelens in de kerk zijn de gevoelens van arrogantie, van hebzucht, van kijk mij. En dat zijn precies die gevoelens die ervoor hebben gezorgd dat Lucifer uit de hemel is verbannen. Arrogantie, trots, hebzucht, ik, egoïsme. Ik heb al aangegeven dat er nog iemand is die heeft gelopen met de Heer. Die heeft gelopen met Tatayao. Die heeft onderwijs van hem gehad. Die heeft gesproken met hem. Die heeft met hem gelachen, gegeten en gehuild. Verschillende onderwerpen hebben ze besproken. En Tatayao zei ook aan hem: schrijf dit op. Eet dit op. Schrijf dit op. Geef het aan de generatie die in de laatste dagen geboren gaat worden. Deze generatie, wij. Deze boeken zijn er nu. Het is aan ons om te gaan lezen en om te gaan onderzoeken. Want Anana zegt ook, niet Anana, maar Tatayao zegt ook, want wij zijn in zijn domein, in zijn koninkrijk. Wij zijn zijn erfenis. Hij moet ons brengen naar de Vader. We kunnen niet op onze eigen manier erheen gaan. Want om ons heen wordt er ontzettend veel gefluisterd en op onze emotie ingewerkt. Subliminaal. Dat je niet eens weet, onderbewust en bewust, dat er aan je wordt gesleuteld. En dat je gemanipuleerd wordt om een bepaalde kant uit te denken. De Watchers, de Fallen One, de gevallen Watchers en de heilige Watchers zijn allemaal familie van elkaar. Ze zijn allemaal kinderen van één Vader. De Vader. De Vader van het gebed, onze Vader die in de hemel zijt. Uw naam worden geheiligd. Alle Watchers zijn zijn kinderen. Allemaal, inclusief wij. Dus wij mensen, we zijn betrokken bij een familievete, een familieruzie. 2 broers, dezelfde vader, niet dezelfde moeder. We zijn betrokken in hun, hoe noem je dat, in hun veten. De een zegt, ik volg de weg van de Vader, zoals de Vader de weg uitgestippeld heeft voor alles wat hij gecreëerd heeft. Alle hiërarchieën onder zijn creatie, inclusief de mens. De ene zoon, Tatayao dus, die zegt, Vader, we volgen jouw weg. Zegt hij ook in de Bijbel, ik ben niet gekomen om mijn eigen werk te doen. Ik ben niet gekomen vanuit mezelf, maar ik ben gezonden door de Vader. Hij wil geen eer. Eru nafa papa. En Lucifer, die zegt tegen zijn vader, je bent een dictator. Laat de mens zelf bepalen voor zichzelf. In de Pista Sophia wordt hij beschreven als zelfwil. En zijn manier, daarin zit lijden. Er zit geen altruïsme, er zit geen mededogen. Dus de Watchers zijn familie van elkaar. En het gaat om een keuze en een revolutie. De Vader, die blijft ongemoeid, want de uitkomst, dat weet hij al. Maar het is aan de mens die een vrije keuze heeft om te gaan kijken welke keuze we gaan maken. Willen we zelf wil leiden, een dog-eat-dog world, of gaan we kiezen voor een liefdevolle wereld, zoals de wereld er nu in zit?
is er gekozen voor een dog eat dog. Ik ben rijk, jij bent arm, ik buit je uit. Jouw land heeft grondstof, ik wil ze, ik pak ze. Ik heb meer kernwapens dan jij, ik bombardeer je plat. Het is aan ons, echt aan ons, om ons af te vragen. Wie gaan we kiezen? We hebben het altijd over Babylon, toch? Babylon, wie gaan we kiezen? Ik ben gekomen aan deel 1. Ik ga even een pokoe zetten. Want een pokoe is ook wel lekker om even te breken waar we het over hebben. Lekker naar een pokoe luisteren en dan kom ik terug. En dan wil ik het, als het kan en als ik daartoe kom, ga ik het hebben over onze vader. De 12 watchers en wie onze vader is. En het verschil eigenlijk tussen de vader en tot aan jou. Ik hoop dat ik er toe kom, want ik heb zoveel te vertellen. Maar ja, laten we gaan kijken hoe ver we komen. Maar ik ga nu... Ja, precies, ja. Gaan we verder. Ja, waar was ik gebleven? Ja, de Watchers, hè? De Watchers zijn familie van elkaar. Er is een revolutie geweest. Er is één vader, meerdere moeders. Iedere ziel, wij allemaal, worden geboren in de celestiale wereld. Wanneer we geboren worden, worden we geboren bij een celestiale moeder. Een eternal mother. En eternal betekent eeuwig. Dus wij allemaal hebben een eeuwige moeder van onze ziel. Naast het feit dat we een moeder hebben van ons lichaam. Je mama die jou heeft opgevoed en die jou gebaard heeft op deze aarde, jouw lijf. Maar zoals hoe wij hier gebaard worden op deze aarde, worden we ook gebaard door een hemelse moeder, een eeuwige moeder in de celestiale, in de hemelse wereld. Er zijn veel hemelse moeders die eeuwig leven. Allemaal hebben ze een begin gehad. Die zijn ook gebaard door hun hemelse moeder. Net zoals hoe onze vaders allemaal ook een vader hebben. Maar ze zijn eeuwig. Velen van ons, soms komen we elkaar tegen en herkennen we iets bij elkaar. En heeft het er vaak mee te maken dat wij dezelfde eeuwige moeder hebben. Volgens de Sealed Portion zijn Lucifer en Tata jou van dezelfde vader, maar niet dezelfde moeder. De Sealed Portion zegt dat ten tijde van de revolutie, toen Lucifer, die 1/3 van de hemelse spirits, toen was de mens nog niet eens geschapen. Toen ze vonden dat zij het beter wisten dan de vader. En toen ze het beleid en het bestuur van de vader in twijfel trokken. Maar niet alleen het bestuur van de vader, maar ook het bestuur van het raad. Want alles in de hemel en alles is hiërarchisch. Alles wat op aarde er is, de hele structuur van hoe dingen geregeld zijn in aarde, hebben we van boven, zo beneden. Wij hebben het allemaal niet bedacht. We voeren uit wat boven ook is. Wij proberen een blauwdruk, een blueprint, een architectuur, blueprint van de hemel op aarde te maken. Zelf bedenken wij het niet. We krijgen het ingefluisterd vanuit Jeekondrik. Toen de 200 Jezus dus afscheiden en zich afscheiden van het beleid van de vader. En die andere 400 er bleven met die 20 Edemangs die ik genoemd heb. Was het verschrikkelijk in de hemel. Dat is iets wat niet vaak, wat nooit eerder was voorgekomen. Er was ontzettend veel verdriet. Want het was een familie iets, het was een scheiding. Heel veel moeders hebben toen aan hun jeekinderen gevraagd om zich aan te sluiten bij de wijsheid van de vader. Omdat de vader, zijn wijsheid was de wijsheid van alle vaders die er ooit geweest waren. Celestiale en hemelse vaders. Dus het waren broeders en zusters die uit elkaar gingen.
zoals ik het zeg, het was een familieruzie. Veel verdriet was er. Veel moeders. Alle moeders hebben hun kinderen moeten laten gaan. Want ook zij hebben de agency van vrijheid. Want volgens de council van de hemel heeft ieder wezen, ieder rationeel wezen, een vrije keuze om te kiezen. Dus de moeders konden, nog de vader, konden hun kinderen dwingen om het beleid van de vader opgelegd te krijgen. En wij, mensen, zijn naar aanleiding daarvan gemaakt. Want Anana, die liet zien door het maken van de mens: van jullie willen het beleid niet volgen, maar ik ga een wezen maken die dit beleid wel gaat volgen. Nou ja, uiteindelijk hebben we het niet gevolgd, want we zijn uit het Hof van Ede verbannen door misleiding. Want door de tussenkomst van Samael, Semiase, is het een hele andere wending gegaan. En wij zitten er nog steeds in. Maar ook daar zal ik steeds meer over gaan uitweiden. Van wat er allemaal in de boeken die nu vrijgegeven worden, allemaal verborgen opgetekend zit. De 2/3 spirits die gebleven zijn, die zijn onze werkelijkheid geworden. Die zien wij terug in de elementen die onze schepping vormen. Die zijn gaan joinen. De schepping is zich gaan joinen met de heilige watchers. De elementen, schepping, creation, de heilige watchers zijn gaan trouwen met elkaar. Joinen met elkaar. Samen gaan werken. Maar het woord joinen wordt geboekt in alleen maar gebruikt. To join. Samenvoegen. De elementen, de schepping en de heilige watchers zijn één familie geworden. Dat noemt men de community of creation. De community van de schepping. En zoals men zegt, in iedere beren, in iedere lo, in iedere ossel heb je slechte en goede mensen. Niet iedereen pakt zijn rol op. Niet iedereen pakt zijn plek op. Niet iedereen neemt de verantwoordelijkheid voor datgene wat hij moet doen in een familie. En als mensen dat niet doen, dan kan de familie uit elkaar gaan. Familie kan uit elkaar praten. Ik kan praten. Ik kan fio. Fuka. En daar hebben we heel veel last van gehad, wij als mensen op planeet Aarde. De generatie mensen die er vanaf het begin zijn geweest en er tot nu toe zijn. Op dit moment zijn we beland bij een groot verzamelen van boejeje, spirituele jeje. We zijn in een tijd beland dat alle jejes bij elkaar worden opgetrommeld. In jeje worden ze bij elkaar geroepen. Futjentje, praxeri. Krindensting, opo de jeje. Lus a religie insa unde. Go bakken naar de jeje. Link bakken naar de bigisma. Want we weten dat jeje, winti, praat in toe. Den de bigisma af unu. Dat wij karkabra. Nanga den heilige watchers aan unu. Werkelijkheid. Elkaar de elementale, elkaar de natuur, geesten, elkaar de jeje, de lai. En de wang van ons sap in Sranang, zij zijn echt niet de enige. Ze zijn zo talrijk dat wat wij in Suriname weten, dat het echt niks is. Er zijn zoveel winties. Bijvoorbeeld zelf onze winti-religie moet nog groeien. Alles groeit, wat niet groeit is dood. En anana wan god of dede, anana wan god of grow, voor libi, voor blo. En winti religie unak baete am grow, opo ede. Want in onze winti religie, ik heb nog geen winti gezien van vuur. Hoe ap watra ingi, hoe ap bus ingi, hoe ap aisa, hoe ap ome verschillende winti. Maar
aye fu faya na edemang fu ala winti san de ina naturu. Saide unulek sranasma pe a winti dat kibri in sranang. Pe a winti fu faya de. Saide ana sore schreef ite want nooit ite meneer was mategi mita kwa winti de. Misaptak apuku edans in faya. Ma apuku nawang anawang winti sa Euroko na nga faya. Temi edenki abrawa apuku meshiwan blaka masma on blaka umasma. Na misaptak na wan busi gado. En na wan gado sang de ina naturu. Sa furu koni fu a memore buku sowieso. Nanga fu ala sansa e gro akan tegi pe yepide. Ma mine sap ite was ma ooit verteer met taku ap. Je sana sa meki fu faya wang. O abang romanti faya dat mine sabi. Ma if a faya je a engel fu faya na a edeman fu a her na ana edeman wan dat na tatayaw en eng tatayaw na uno kono. Maar baka kono ook toe mande. En dat if aye fu faya e waka baka tatayaw. Da umus go zoeken nou in uno winti religie. Maar ook toe aye fu watra. Aye fu aleng. Anana takitak. A natuur, a meka natuur ki uno. Furoko samen na nga uno. In abuku sa deka derde testament. Anana tak van of tatayaw tak. De mens en de natuur heb ik gemaakt dat ze altijd met elkaar moeten kunnen werken. If libisma en libi tapalet fasi a kring nanga insting in een denken in een doel. En awantja verandering kon in de omgeving. De je e arki as ting fu asmadati. Voor alleen van onze voeren in Sranang. Alleen moest de wan blessie. Maar if wan blessie de voeren ook toen mi matak te koubun toen si aikiripje of de mama Bobby bigi toen si aikiripje. Een van die twee, ik denk die laatste mama Bobby. En dan kan het kind zich verslikken. Dus if alleen van toen si voeren. Zei de a binnenland voor uno e sumo. Alleen na wa yeye. Na wa yeye sanka arki begi sanka arki. Hier grond tapu. In bijvoorbeeld Brazilië. Miljoenen sma. If de want tot wan paigi. Wale spekigi een awatra gado voeding. Nanga miljoenen de go pot wan. Sa a lobby sa a yeye dat lobby. Fruit, bloemtje, honing, de go pot ke na se. En je arki ding en hij bless die ding. Je kan het opzoeken. Uno ook toe. If un saptak a her natuur voor uno in Libi en er zijn levende wezens die ben dembi voor uno. En sani is sa in Sranang en uno ekarum schreef dumang nanga du vrouw. En uno na spiritual. Uno na spirituals maar uno na 12 lo. Dat moest man de in staat ook te voetak nang aye fu watra. Moest man de in staat voetak nang aye fu alleen. Moest man de in staat voetak nang aye sa fu busi. Man de arki uno. Maar uno no prakse tak wenya agu. We kiru srefi, we wisu srefi. En dat de je die se arki uno. Want de je die si. De sansa essa in grondtapu. Garono es trafu. Na uno werkelijkheid. Sana de je. Na dingen draai baka di uno an anana. Want de lop anana moro lek uno lek libisma lop anana. Want die anana mek libisma den tegi anana ook tutak libisma. Of verraden you ooit one day. Nana. Na garosa tegi den je. Dat mek mi pot uno in werkelijkheid. Dat uno kan corrigeren ding. Dus sa is no in grondtapu worden gecorrigeerd. Door onze winties die in onze werkelijkheid zitten. En dan ataki, dat if de wind eer misschien mimik libisma naar mijn beeld en mijn gelijkenis. En ananas zo boem. Na liefde, aan visie. Na broko samen naar makandra.
En dan alobe ma, alobe vrouw, alobe brada. Alop 12 lo. Alop grondtapu. Alobe pa. Dan lobby drape. En dat na van de yeye ishi. En de yeye wa roko samen na nga libisma. Want de wakti uno. Maar ano na nga takro ati. Zolang we ap takro ati. En zolang uno na e bribi in ding. We tango na kerki di fadong ba. Want de winti na geef. De na abgeri weer en de na blauw ei. Want alla de winti san bede. Ta unde. Ta uno e kari. Na uno den gersi. Want if des tekis ching fugers uno. Maar if tata jou na edemaf naturo. En tata jou tegen uno tak one day we kontrol gado lek in. En dat uno omandu de broko sa emandu. En die ategi winti tiri stil. Golf gos dom. En uno na eng na wan broedu. Want hij ook vanaf 12 lo. Dat als daar uno op bigi umbribi de. If ook to man tegi a watra fu stop. If uno ook to man tegi a busi meka busi. Grow. Want aan een attack. De 24. Euro samen na eng. De 20. A vastvat tata jou. Mek ding. De rebelleer tegen. A doel fusat tata jou mek ding. Die tegung ba insan den dede de in lood, aardolie. De sansa we gebruik ala day. Sa emek a weste gudu. De desan dat unu gebruik de we vernietig aan natuur. If lood ko in unu ay siki unu lek libisma. If je libi in wa ostosan de in marmar, aye boeie je net tandrape. Furu keer kimek fu marmar. En zo ika waka ala den 20 fallen watcher. Fushitak. If unu libisma in gebruiking. Of ay vernietig unu sting. Of ay vernietig aan naturu mama naturu. Maar if uluku de 24 watchers. Sa euro samen na nga tata jou. En sa e volgt tata jou lek edemang. En sa e join na nga unu omdat afosip ma. Baka di afosip pa gidewan ning en gidewan dul. Dat tata jou pot libi inding. Zodat de kauro samen na nga unu. Da we shitak. Sa de rasta mang etakitak. Unu mus libi wang. Va de rasta e libi. Moto uit Babylon. Dat de rasta ap leti. Want libi in Babylon. Dat na libi in. De fallen watcher. De technologische. Vadeka technologische vooruitgang. Maar eigenlijk naar broko aan naturu. En met pot libisma in katibo. Want we paai van libi dati. Maar in naturu alla van na gratis. En in anaturu dat we libi na tata jou. En dat we libi na a fasfa. Anana pot unu. Dat na fadekar sayon. In abuko fu melchesedek. A fasfa de rasta en libi. Dat na eigenlijk a libisa dichtbij. A fasfa anana ben pot. A fosi mananga fosi pa. Zonder de technologische fallen watcher technologie in Ulibi. Nou, go back naar een pokoe en dan kom ik zo meteen terug voor. Let my people go. Let my people come out of the churches. Let my people go back in nature. Let my people go back to onze Winti-religie. Want onze Winti-religie, dat is onze link naar onze voorouders, naar onze Wintis. Naar de hele hiërarchie van wat er eigenlijk is aan leven. We hebben geen flauw idee hoe klein we zijn en hoeveel er is. We hebben geen flauw idee hoeveel ze voor ons eigenlijk hebben verborgen. En hoeveel informatie er nu wordt vrijgegeven. Soms idee had die vleet alle den boeken. Maar er is nog zoveel. En iedere keer word ik weer boos als ik weer achter iets kom. Wat iedereen eigenlijk hoort te weten. Want dit is mijn kibri den boeken. Omore moni den abi, omore de kibri den boeken. Bijvoorbeeld, heel veel van ons weten niet eens
hebben nog nooit gehoord van Anunnakis. Wie ze zijn. Dat er in Mesopotamië, in het land van Nimrod, dat er ontzettend veel informatie er is van een Gado die gekomen is. Een vadergod met 2 zonen. De een kiest zijn eigen weg. Net zoals Lucifer en Tatayahu. En dat er bewijs is van deze religie. En er zijn boeken daarvan. Niet te betalen. Maar die zitten gewoon in de bibliotheken van rijke mensen. En onderling bij elkaar hebben ze broederschappen waarin ze al deze kennis met elkaar delen. Maar ze geven het niet aan ons. En vooral aan ons Blakabuba. Wij zijn de laatste die eigenlijk deze kennis weten. Alsof er eigenlijk in grond tapo een soort sandem. Eeuw allemaal met praat kon in ons sabi. Maar konden verteren aan ningre kondre over de wansangoin katibo. Maar alles maar. Sa abba Bijbel. No one de no goin katibo ete. A lot voor des maar in de Bijbel. No one de ne praat a lot dat is zo ablakabuba. Maar juist die ablakabuba. Dingen kibri alla de sani terwijl alla van nap in een memre boeko. Maar van overkom uno na uno verhaal. Het wordt tijd dat wij eigenlijk gaan navragen van ik de haat uno zo en van ik de no wanu lezen van ik de kibri boeko die uno. A moest voor apwa reden. Van ik de tegen uno tak. A vindt die religie na occult. Terwijl de tegen uno dat occulte betekent verborgen. Heer grondtapu. Ik kibri. Si uno lek doang. Maar de wan uno link ufref bakan nga de konfen nga de winti. Omdat aan alles mamang link in nga konfen nga winti. Amus doy ni broeder, amus doy ni buba. Amus doy na stingi sa je dibi. Is dat de meki tegen as ching. Want omoro je kenki as ching. Omoro akrakti sambe de ina ching, ina buba, ina melanina. Je vervlieg. Je prati, je zwakkie. Maar lek te pot watra in koffie. Hij verzwak. Dus omoro uno e verzwak. Omoro koni na nga sabi ik moet of grondtapu. Maar anana bentag, tata jou bentagi. Nog die abewaka nog bewaka nangeng. Dat hij vrede gi libisma gi 12 lo gi heer grondtapu eigenlijk gi ateng in sa onbekong wat kon nga sabi de bolasi de oorlogen bes sang de oor in grondtapu alle den bibliotheken voor alle den bigisma voor de vernietig de vervoer den boeken de chipri de onder Vaticaan en ondanks dat man begrijpt niks voor sa de Libi want voor man begrijpt je moest man de abroedu. Maar de uno net takun tongo moro. Ina tongo sa ulasi, te umbetaku egi tongo. Ta atal be lenk uno nanga den bigismaf uno in yeye. Atal be lenk uno nanga abrudu, nanga den kabara. Atal be lenk uno nanga ungado. Atal be lenk uno nanga anaturu. Atal be lenk uno nanga aher universum voor die ulase ulas a link dati. Dus te bribi baka na natakumus bau baka apasi gua lok tu bau baka. Nagala mala ala den pasi di so upo baka guno. Tata jou tegi nog taka bevrede ge apisten disi omdat belas furu koni nga furu sabi. Ma asap tak. Ablaka mange bribi. Ablaka vrouwe bribi. En tak. If eenmaal op in de gaten, want afas van ulop gado. Ulop gado moro ini was malop gado, want ondanks katibo altijd neng. Maar via een natuur, via dezelfde je kaarding. Usapeden de no, Psalm 148, wapif kaarden no, dalamala abden de. Umakade, umatakanga ding. Takanga de wintif unu, want de wintif unu saba Bijbel. Want lek van unu alla van we mek mee en we herinneren. Zo ook toe alla de je herinner alla van umeki. Lek van we geboren lek libisma in was chinja tap grondtap. Zo ook toe geboren lek je in je kondre. Lek van op wat hersenen ja. Voor meti zij onthoud ook toe op wat je hersen. En a je hersen voor unu nooit nasa vernietig. Want die gado mek unu lek.
energie kan transformeren. Het kan worden verhef. Want nooit aan kan worden vernietigd. Dus unde, tapa grond positie voor eeuwig. Dit heeft uno no demoro. En uno aan ons ching. Is dat aan jou betekent nog dat uno voor apisten disi. Zo vier dat a keerke aan ons sani. Dat uno na yeye. Uno na yeye we ambeji. Na yeye we woroko samen. Dala mala. De wan voor water, de wan voor fire. De wan voor eter, de wan voor busi. Na alla van we woroko samen. Uno na zonder limit. Dala malai arki uno. No uno arki srevi. Mus kring mus ching. Uno kanya alasan moro. Umus man teka memre buku. A memre buku anaf den af uno. Vooral de wan de apuku. Terwijl lees aan membre buku karu apuku karu krama de kromanti. Mek den denanga uno. Want tuurlijk aan membre buku den pot omesa nifu. Lei u afu apasi. Want de no wan ongwa oso. De no wan uro ko sama nanga den gan sama fuvi. Want wintina den bigis maf uno. Den gado, ala gado sande ooit wan de be de wa libisma. En van libita op een planeet. Leka planeet disi. Dus gado ook toen ik menselijke ervaring mee. Dus als daar unu voor zoeken vriendschap naar de winti, kameraadschap, voor ook samen naar de join naar ding. Want anana, meka convenant disikba. Meka convenant disikba in de werkelijkheid. Dat de je, de one voor